Bram Zegers uit Venray is genomineerd voor Sporttalent van het jaar in de gemeente Venray. De 18-jarige skeletonner heeft een bijzonder succesvol sportjaar achter de rug. Eind 2015 begonnen de kwalificaties voor de Jeugd Olympische Spelen. Na de kwalificaties heb ik ook een NK gehad. Daar heb ik zilver gewonnen. Daar heb ik mijn eigen baancoach zelfs verslagen. En uiteindelijk, vlak nadat het NK was, mocht ik naar de Jeugd Olympische Spelen. Daar ben ik 18e geworden. En nu ben ik aan mijn tweede seizoen begonnen. Afgelopen 2 maanden ben ik nog naar Roemenië geweest. Daar heb ik meegedaan aan het WK Summer Push in Mamaia. Daar ben ik 4e geworden. Daar ben ik zelf ook heel tevreden over. En nu ben ik flink aan het doorzetten voor het WK in Sigulda in januari. Maandagmorgen onderging Zegers bij het Vicuri Medisch Centrum in Venray zijn verplichte medische keuring. Op 3 december vertrekt hij naar Duitsland en Oostenrijk voor een trainingsstage met de Roemeense ploeg. Zijn doelen voor 2017 zijn gesteld. Eigenlijk probeer ik nou zoveel mogelijk ervaring en zo goed mogelijk aansluiting te krijgen bij de top. En het WK zou wel top 20 zou wel heel mooi zijn als ik dat zou kunnen halen in Sigulda in januari. Het jaar 2017 is dichtbij, maar zijn grootste doelen zijn verder weg. Mijn uiteindelijke doel is de Olympische Spelen, de Olympische Winterspelen in 2022 in Peking. En als het lukt ook nog in Pyongyang over 2 jaar in 2018. Dat zijn mijn grote doelen. Ja. De eerste 5 trainingsweken van het seizoen erop zitten. Hij was even 2 weken thuis om examens en stageuren voor zijn SIOS-opleiding te maken en de sportkeuring te ondergaan. Ieder jaar hebben we een sportmedisch onderzoek nodig. Dat is om te weten of je nog gezond, fit genoeg bent en of alles in orde is. Dat is wel belangrijk met de sport, omdat het best wel een gevaarlijke sport is. Dus ieder jaar moet dat terugkomen en Vicuri hier in Venray die sponsoren mij dat. En daar ben ik heel tevreden mee. Ja, super dat het zo kan. Ja, want skeleton, het is een gevaarlijke sport. Ja, je moet er heel gefocust voor zijn. Het is niet heel gevaarlijk van je knalt uit de baan, dat niet. Je moet wel heel gefocust zijn, want het gaat met een behoorlijke snelheid, met 120, 130 km per uur. En dan kun je geen grappige fouten maken, want dat is gewoon te risicovol.